Wij willen Joert, Joa en Akkelien en Cornelis verrassen. Wij hebben ons best niet om alle vaantjes scherpen die ze won hebben. Die ben dus net weer te krijgen natuurlijk. Maar wij hadden verzwaren dat ze ze alle weer hebben. En die willen we hun nou aanbieden. Wat is hier nou? Wij hebben een verrassing voor Jim. En we hebben met alle vrijwilligers hebben we heel goed ons best doen om dit vrouwelijk te krijgen. Zover Wally na kon gaan, is er nu voor beide mensen van elk deelgenomen jaargang een vaan. Dat deelname niet altijd onopgemerkt bleef, bleek uit het feit dat de familie van der Wal 10 maal een overwinning op hun naam schreef. Oh, dat leek het ook. Dank u wel. Ja, fantastisch. En die Friese bloeske hebben ik weer om als je ook wil. Ja, die had strutsen Dan maken we dus even een show, Jan. De aankomende 2 jaar hebben we geen paardendagen gehad. Dus nu komend jaar organiseren we de 31ste paardendagen. Dat was een groot gemis inderdaad. Ja, het was maar stil in het dorpen. Wat maakt deze paardendagen zo speciaal? Nou ja, dat zijn de vrijwilligers die wezen. Hè? De vrijwilligers en de sponsoren. Het evenement wordt toch, nou ja, laten we zeggen, 150 vrijwilligers georganiseerd. Er zijn bouwers, er zijn mensen achter de schermen. En we willen graag dat er een grote vrijwilligers komen die ons helpen met dit grote evenement. Zijn er al datums? Ja, 28, 29 en 30 juli. Ben je van deze actie? Ja, dat is geweldig. Dit verwacht je net. En dan komt er in zo'n hele groep mensen aan. Ja, en ik bedoel, maar wel heel bijzonder dat je dit al weer krijgt. Dus het is overweldigend. Ze hebben een hele grote al meemaken gaan naar de bron. Dus ben er een heel grote leven mensen op de wereld.